Welkom dames en heren, het is de volle maan voor de Stier Maagd Steenbok Mensen. We gaan even kijken wat komt op in de volle maan voor jullie aarde mensen. We hebben de energie van de dove in de ongekeerd. Dat is goed, hij is bovenop, maakt niet uit. En je krijgt een nieuwe start, oké? That was some sort of oneerlijk spelletje. Dat was aan de gang. En mensen is nou van op de hoogte. Dan we zien de energie van een waterman, weegschaal of tweelingman. Hij was de dove. Jupiter is in de weegschaal en dit is goed. Met een rekzaak dat je hebt, je gaat winnen. De raad van Fortune is hier in het omgekeerd voor een waterman, weegschaal of tweeling vanwege ze komen achter iets wat deze persoon heeft gedaan. De energie van de liefde is hier, some sort of een nieuwe contract komt binnen voor jullie. Jullie overkomt some sort of een rechtszaak. De 9 van bochel is hier in het omgekeerd. En ik zie de 9 van staven. Dus iets komt tot een eind. Iets wat was door anderen gecreëerd is nou in de reverse. De 10 van zware, heel veel informatie is boven water gekomen. Mensen komen achter heel veel dingen. Je eindigt op met de 6 van wielen. 6 van wiel is de 6 van pentacles. Dus dat is zeer, zeer positief. Nou, this lijkt me een zeer positief volle maan. Oké. Sorry dat het ik heb pijn in mijn been. En de 10e van de zware is dat heel veel informatie is nou boven water geweest. Heel veel informatie is nou vrij gelost. En mensen is nou van op de hoogte en recognize some sort of oneerlijk spelletje in de verleden. En je krijgt bescherming daarvan. Mensen is nou van op de hoogte dat there was about influence, that have influence an issue, a situatie. Mensen is nou van op de hoogte en zie wat echt is gebeurd. Ik zie dat waterman, weegschaal of tweelingman en zijn vrouw some sort of a issue, problemen met deze mensen. Mensen is nou van op de hoogte. Some issues met deze man en een contract of deze man en zijn vrouw. Nou, deze man en zijn vrouw, that was some sort of a issue voor deze man en zijn vrouw. En deze man, ik heb je ex-man en zijn nieuwe partner, that creëert some sort of a probleem. Mensen is nou van op de hoogte. Geen geluk voor ze, vanwege doordat mensen is nou heeft achtergekomen wat de twee heeft gedaan en hoe de twee have gecreëerd conflicts in sommige van jullie leven. Oké? Dus wees voorzichtig. Dus geen geluk voor een waterman, weegschaal of tweelingman. Vanwege iets in de verleden is een situatie waar hij heeft iets verlaten. Dan wil hij nou even komen terugpakken en mens gaat zeggen nee, het gaat niet lukken. Some sort of a issue met het issue in het buitenland, issue met buitenlandse mensen. Some sort of a communicatie is vanuit de buitenland richting jou in de eerste week. En deze informatie dat komt binnen. Mens gaat realiseren dat de informatie was al gestuurd. En het was niet
ingewerkt in een systeem. Dat mens heeft het achtergehouden. En ze gaat zorgen maken dat het is wel opgenomen in een systeem. Vrede komt tussen u en je waterman, weeskal of tweeling. Of u en some sort of onderzoek door deerder. Vrede is hier. Some sort of problemen met de reis en dat soort van situatie wordt opgelost. Oké. Verdriet is hier voor een kreefman. Verdriet, zwaar verdriet voor een kreefman en zijn vrouw. Zwaar verdriet voor een kreef. Zwaar verdriet voor een koppel. Zwaar verdriet voor een kreefman. Mensen is nou van op de hoogte wat de kreefman heeft gedaan. Nou, ik zie een situatie waar een vis, een man probeert zichzelf te beschermen. En dit is wat ik heb gezegd. Een ex-liefde is zoiets als de full moon. Breng een ex-liefde terug. Oké? En dit is iemand dat was zeer gek op jou. Maar in het verleden, deze persoon is verdrietig geweest. Omdat het is zoiets als een einde was naar de relatie. En ja, dat was het. Zoiets als iemand is weggelopen van some sort of a relatie. And now deze person recognize, hey, dat was de liefde van mijn leven. Of dat was de beste liefde. Deze person was zeer goed voor mij. En ik heb de situatie niet goed gebalanced out. Dan we hebben de energie van iemand komt terug om aan een situatie te verwerken. Oké? Het is zoiets als deze person recognize. In het verleden heb ik het niet goed gedaan. In het verleden maak ik heel veel fouten. En het is zoiets als deze persoon is door heel veel moeilijkheden geweest. Oké, dus je moet heel voorzichtig met deze persoon. Dus ik zie nieuws komt van een onderstaat, een onderplaats, een onderland. Dat vrede is hier, maar ik zie verdriet voor een koppel, verdriet voor een getrouwde man, verdriet voor een kreef, verdriet voor een kreefman. Maar het is zoiets als de verdriet voor je partner, voor sommigen van jullie, verdriet voor ex voor sommigen van jullie, is dat deze ex heeft nou voor zichzelf dat hij heeft een grote kans verlies. Oké, door whatever de mogelijkheid is. Ja, het is zoiets als deze persoon heeft zichzelf een beetje uitgespeeld, weet je. Je hebt mensen dat wil proberen door onzekerheid, maar geen zelfvertrouwen in zichzelf, is daar. Deze persoon heeft some sort of beslissing in het verleden gemaakt. En dan now recognize, Jezus, ik heb een grote fout gemaakt. Door mijn onzekerheid. Omdat deze persoon is door zijn onzekerheid waarom is een situatie bestaat. Oké. Dus
We gaan even kijken naar de sunrise mensen. Mensen dat was geboren 6 uur 's ochtends, dus 6 uur 's avonds. Some sort of a news come over some sort of a invoice, informatie, documentatie van een andere land of een andere plaats. And mensen recognize that the 5th grave of Scorpionage was zeer, zeer deceptive. Zeer deceptive. De duivel itself. Mensen nou is van op de hoogte wie een 5th grave of Scorpion vrouw is. Mensen nou recognize wat je ouders, some sort of a problemen tussen je ouders en je hoop voor vrede. Dat ze gaat niet uit elkaar, maar er is grote problemen. En ik zie dat sommige van jullie hebben some sort of a issue met de supervisor van de verleden. En de rechter komt op deze persoon. En wat mijn weegschaal of tweeling heeft iets gedaan in het verleden. En ik zie verdriet omdat alles is nou boven water gekomen. Oké, dus heel veel van jullie hebben mee te maken met ambtenaars of mensen in authoritarian mensen. En mensen, Ram of Boodschappenman recognize de dromen is in de lucht gefloten. Omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze man heeft gedaan. Ik zie dat Ramley of Boodschappenman en een 5th grave of Scorpionage hebben creëerd heel veel chaos. Dus jullie hebben mee te maken met een young 5th grave of Scorpionage. En deze persoon was de duivel itself. Deze persoon is een buitenlander persoon. En mensen hebben informatie gekregen over deze buitenlandse mensen en kan recognize wie deze buitenlandse mensen is. En de netwerk van deze buitenlandse mensen is een 5th grave of Scorpionage. Dan mensen nou recognize dat deze buitenlandse mensen hebben met een oude 5th grave of Scorpionage en een tweeling man. Die twee, die allemaal some sort of a undesirable play met ze allemaal. En deze 5th grave of Scorpionage en haar man je op voor vrede. En de logens en deceptiveness van een tweeling man of een Stiermaak of Steenbok man of een wat men weegschaal of tweeling, verdriet voor deze persoon, omdat de mens heeft gezien wat deze persoon heeft gedaan. Hij Ramley of Boodschapper man recognize dat zijn droom is in de vlam gegaan, vanwege dat deze man was verliefd op sommige van jullie. En deze man wil en had gehoopt voor some sort of a new start, maar iets wat deze man heeft gedaan en het is gedaan door onzekerheid of deze man doet wat en wil niet dat sommige van jullie was van op de hoogte van wat hij heeft gedaan en creëer some on the issue. Zodra je komt daar niet achter en nou mensen is nou van op de hoogte. Dus deze man recognize dat hey, ik heb een grote fout gedaan. Omdat het is de 9 van bochel in het omgekeerd. En dit is iemand dat was heel verliefd op jou. Echt verliefd. 9 van kop. Oké, dus ik ken een ex die dacht, nee, dat was de liefde van mijn leven. Nee, die vrouw was de vrouw dat ik zou moeten blijven met. Maar er is nog steeds de liefde. Ik ken een boodschappenman voor sommige van jullie. Oké? Maar deze persoon heeft nog steeds liefde voor jou. Deze persoon recognize dat zijn hart ligt bij jou. Oké?
Dat is een ramlier of boodschap person. En I now recognize dat hij voelt zich goed en blij met jou in de verleden. Maar dames en heren, there is a couple. Een viskreef of scorpionnetje met een watermanweeskel of tweeling. Die couple hoopt voor some sort of a vrede met jullie Stier, Maagd of Steenbok. Ik weet niet wie de couple is. Misschien is je zus en haar man. Misschien is je broer en haar man. However deze couple komt op in je leven. En die wil some sort of a vrede tussen jullie twee hebben. Oké, en dat is best wel goed. Dus het is een situatie. Wat is hier en het heeft mee te maken met family issues. Oké, deze full moon, family, vrienden, kennissen, family, vrienden. Dat is hier. En het is zo, het says, je komt daarachter omdat deze koppel wil vrede. Maar voor een viskreef of scorpionnetje, deze persoon was gedroven door de duivel en is een jonge persoon. En het zegt niet wie deze persoon is, maar is een jonge persoon. Nou, we gaan even kijken. De moon energy. Mensen dat was geboren 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. En wat zien wij hier is de liefde. Ja. Iemand wil een nieuwe kans met u maken. Dus ik ga je ex-man of ex-lover of maar deze persoon is zo het is je tweelingvlam. Oké? En deze persoon wil echt een nieuwe start met jou. Dus als iemand een onverwachte iemand ga je opbellen en zegt weet je, in het verleden was het niet goed gedaan voor whatever de reden is. Maar ik wil hier nou aan werken. Dus verwacht ergens van nou tot de volgende full moon dat een ex-liefde komt terug. Ex-man, ex-liefde. En die wil een nieuwe start. Mensen is nou van op de hoogte wat een watermanweeskel of tweelingvrouw heeft gedaan. En de 9 van staven, ik zie dat sommige van jullie gaan jezelf beschermd van deze persoon. Dus ik ken dat sommige van jullie was in een relatie met deze vrouw-man. En deze vrouw komt keihard tegen u en u gaat jezelf beschermd van deze vrouw. Dus is een situatie waar die man is misschien is getrouwd, misschien in een nog relatie en die vrouw wil daar vasthouden aan de man, maar die man is verliefd op sommige van jullie. Ik laat niet zien welke man het is. Voor sommige van jullie het is een boodschappenman. Sommige van jullie het is een visman. Oké. Maar zijn vrouw, het is zo, het is zijn vrouw of zijn, ja, het kan zijn vrouw, zijn vriendinnetje, dus een samenlevend partner, heeft een soort of oneerlijke spelletje gedaan. En gebruikt data en informatie. En deze man komt daarachter wat ze heeft gedaan. Zo, ik zie dat deze man gaat kiezen voor jullie Steenbok, omdat Jupiter is in Steenbok. Dus deze man gaat voor Steenbok en Stiermensen kiezen. En deze man wil terug naar een Steenbok of een Stiermensen. Want hij is nou in een relatie met een watermanweeskel of tweelingvrouw en recognize dat deze vrouw heeft data en informatie gefalsificeerd of zijn ex-vrouw informatie. Maar ik zie, als u bent een stier of een Steenbok, deze man, je ex-man, gaat even terugkomen en zegt, hey, soms hadden we data dat was op de computer over jou, deze menu
vriendinnetje heeft het gefalsificeerd. En hij gaat even achterkomen dat is zijn eigen vriendinnetje. Oké, dus soms soort van data heeft deze vrouw genomen. Geheim is hier. Geheim, dus getrouwde mensen, heel veel geheim in je huwelijks, in je relatie. En ik zie verdriet als je bent getrouwd met een kreefman. Ik zie verdriet voor deze kreefman. Deze kreefman had heel veel geheim. Nou, misschien is je vader. Maar ik zie dat dit komt op als verdriet in de relatie, verdriet in de huwelijks. Heel veel verdriet. Oké. Ik heb een klem in mijn been, dames en heren. Oké, dus je wordt succesvol over een scheiding, some sort of onrecht dat was tegen u gedaan, succes. Je succesvol overkomt this. De vier van zwaarden is Jupiter. Jupiter in de weeskal. En Jupiter in de weeskal is over, je overkomt een legal issue of some sort of onrecht dat was bij u gebeurd. En een zeer krachtige touwmoment komt op voor een jong ram. Een groot touwmoment voor een jong ram. Mensen hebben nou gevonden data-informatie over een jong ram van een onder de land. En een touwmoment komt op voor deze persoon. So it says, deze persoon wil gaan reizen. Oké, deze ram wil gaan reizen. Een touwmoment komt op voor een ram en een kreef. En deze persoon wil gaan reizen en mensen komen achter iets over deze persoon en een groot touwmoment. Het is een jonge persoon en is iets van oplichten van of geen betaling van iets en een zeer touwmoment komt aan een ram in en onder land en buitenlanden rammensen, een huge touwmoment en echt een grote instort voor een kreef, omdat mens is nou achtergekomen wat een kreef heeft gedaan. Dus het is, ja. Wat mijn weeskal of tweelingvrouw heeft heel veel geheim. Geheim met vrienden. En de geheim is nou boven water gekomen. En ik zie dat sommige van jullie dat was connect met ik kan je man zijn, ik kan vrienden, misschien is je moeder, misschien is een tante, misschien is een supervisor, maar deze vrouw is een eldere vrouw, is een waterman, weeskal of tweeling. Data en informatie over haar en haar man is nou boven water gekomen. De geheim van hoe ze is samengekomen en de geheim over een kreef. Een zeer groot ontplofte moment voor een kreef en een ram in het. En deze mensen zijn vanuit het buitenland. Maar iets is ontplofte. Omdat iets, some sort of data-informatie is binnengekomen. En mensen is nou van op de hoogte de ondeserved play van deze mensen. Dames en heren, ik wens je veel succes in de volle maan. Namaste, tot de volgende keer. Au.